De Limburgse dansgroep beter, Two Fabiola gaf deze middag een verrassingsconcert op de hogeschool PXL. Pat Crimson draaide er samen met zijn zangeres Loredana een uur lang plaatjes in de cafetaria. Dit verrassingsconcert gold als aankondiging voor I Love the 90s in de Ethias Arena in Hasselt, waar Two Fabiola ook speelt. De lunchende jongeren kregen vandaag tijdens de middagpauze even de kans om hun benen los te gooien. De studenten dansten op de tonen van verschillende klassiekers uit de jaren 90. Volgens Two Fabiola kennen wel meer jongeren hun klassiekers. Dat is heel vreemd als je naar Two Fabiola komt kijken. Er staat vol met fietsjes geparkeerd. Mensen van 14, 15, 16 jaar zingen al ons nummers mee van voor tot einde. Ik heb ook gevraagd hoeveel jaren dat ze hier zijn. Er was iemand van 19, iemand zelfs van 18 jaar. En ja, dat is toch wel mega om te zien dat ze toch de muziek toch wel kennen. Ook de studenten van de PXL bevestigen dit. Voor veel tieners en jonge twintigers zijn de 90s een muziekperiode die hen aanspreekt. Ook al waren ze nog niet geboren toen Two Fabiola hun tophits scoorde. Dat is inderdaad van voor mijn tijd, maar bij ons spelen ze het vaak met carnaval en zo, dus dat zit er wel goed ingebakken. Ja, dat heeft altijd wel deel uitgemaakt van mijn jeugd eigenlijk. Muziekliefhebber ook geweest, dus ja, toch altijd wel naar de 90s geluisterd ook. Voor de twee beste dansers beloofde Pat Crimson ook een ticket voor I Love the 90s, waar Two Fabiola de enige Belgische band is. Veel studenten wilden deze tickets in de wacht slepen, maar niet iedereen liet er zijn lunch voor staan. Ja, we hebben niet gedanst, ik was aan het eten. En jij hebt ook niet gedanst? Nee, we waren aan het eten. Zij durfden niet. Nee, we waren aan het eten. Zij durfden echt niet te dansen. Al eerst in het begin waren ze een beetje zenuwachtig en niemand durfde eigenlijk op de dansvloer te komen meteen. Maar toen ben ik zo begonnen bij de jongens en dan de meisjes en zo heb ik iedereen wel meegekregen en dan durfden ze zich een beetje meer te laten gaan. Ik ben van nature uit eigenlijk al een beetje een danser en een beetje muziek op school tijdens de middagpauze, dat is altijd wel leuk.